gemaakt, ook al is de machine nog op de weg, op de baan. Ik had net gezegd dat die pas zou worden gemaakt als, maar we lopen het maar even zeggen, de bronzen machine van de Hilco Robbe. Dat is de leider in de stand op het klassement, start nummer 91. Gaat nu naar zijn startpositie. We hebben Leo van der Veek op de tweede. Deze ree was er al lang, maar die stond achter Charles. Charles is zo massief dat we deze ree niet konden zien. Op de derde startrij mag dat ze bijgevoegd zijn in de startopstelling van de Special A-klasse en hun eigen wedstrijd rijden. Deze ree heeft me beloofd dat ze Charles vandaag moeilijk zal maken. Charles dus wel bijna alles gereden en veel punten gepakt, daarom eigenlijk al Nederlands kampioen. Maar die twee maken hier nog in ieder geval nog met z'n tweeën een wedstrijd voor het dagklassement. Ondertussen wordt... Ze hebben er allemaal gruwelijk veel zin in, want je ziet ze kijken wat er allemaal gebeurt en of het al een beetje opschiet. Er wordt al met de gas gespeeld. En ze gaan hier zometeen van start voor hun wedstrijd om de 20 punten voor de nummer 1, 17 punten voor de nummer 2 en 15 voor de nummer 3. En ze zijn weg! Ja, ja, hele mooie start. Komt via de binnenkant door. En toch een zeer snelle Michiel, moet ik zeggen. Ga ik vandaag nog wel een paar keer doen. Met nummer 16 heeft de leiding in de wedstrijd hier. Voor Erik Boland en Rick Rekema. En daar is al Hilco Bolle. Die is al de laatste startrij. Nu al aan het doorgrijpen naar de leider in de wedstrijd. Nummer 16, Michiel van Duin. Erik Boland op de tweede plaats. En daar is Hilco Bolle al voorbij. Dat was 1 en 2. Aan de buitenkant Hilco Bolle doet de poging bij Erik Boland en steekt dan binnen door. En staat naar de tweede plaats. Hilco Bolle naar de tweede plaats. Derde plaats Erik Boland. Hier komt Charles Dakke door met nummer 62. En voor deze reden, dames en heren, Charles Dakke en deze reden Rutters in de superstandaardklasse. Daar is Hilco Bolle ook al voorbij. Aan Erik Boland naar de tweede plaats. Rinkema. De vierde plaats moet ik zeggen in de wedstrijd. Nummer 61 hier. Nummer 16, de leider. Nummer 16, de leider. Michiel van Duin. Nummer 91, Hilco Bolle. Dan Erik Boland in strijd. Het denkt Rinkema dat het een belangrijk voor de stand voor de Nederlandse kampioen. De binnenmachine valt er even stil. En die gaat naar de vierde, naar de derde plaats. En uit stilvallen daar. De blauwe machine. Van Volkert. Volkert schrikken daar ligt daar stil. In de bocht is een gele vlag voor. Ondertussen. Hilco Bolle op weg. Machine met nummer 91 op weg naar de leider in de wedstrijd, Michiel van Duin. Op de derde plaats nu. Inmiddels schrik Rinkema, die is voorbij gegaan aan Erik Boland. Op de vijfde plaats, Martijn Hunt. En Sjaron Dakke hier, naar de buitenkant, op twee wielen door de bocht. We rollen door deze ree op de wintermachine hier, we starten maar 28, gaat netjes buiten langs. De snellere jongens voorbij kunnen, de leider in de wedstrijd, nummer 16, Michiel van Duin. Hier is Hilco Bolle, nummer 91. De man die aan het einde van de dag de deel kan, dus op deze klasse wil gaan ophalen. Rick Rinkema, met zijn wielkoop, Erik van Dam, strijdend op plaatsen 3 en 4. En dat is belangrijk voor de punten voor de tweede plaats in het kampioenschap. Tweede plaats nu in handen van Leo van Beek, met start nummer 60. Leo, dus die moet vrezen voor zijn tweede plaats. Als Erik Boland maar dit komt in handen. Hier is Michiel weer op de eerste plaats met start nummer 16. Michiel van Duin. En daar achter deze Ree Rutters. Rick Rinkema in gevecht met Erik Boland op de derde en de vierde plaats. En op de vijfde plaats nog steeds Martijn Hut. Leo van der Beek op de zesde plaats.
En volgende schikkel daar is helaas uitgevallen met de blauwe machine erachter. Gerald Takken is leider in de wedstrijd voor de superstandaard. Bij deze regio is nu in staat de finish op de tweede plaats. We kijken naar Michiel. Michiel van Dijk, startnummer 16 op de start de finish, de leider in de wedstrijd. En op enige afstand al Wilco Vonder. Startnummer 91, hier komt hij door. Lijkt alsof hij zijn punt aan het halen is, dank u wel. Lijkt alsof hij zijn punt aan het halen is om veilig te stellen voor Nederland kampioenschap. Heel cool. Dus nummer 34, Rick Rinken, Volland. Erik Volland hier in start nummer 9 op de vierde plaats. Eerste plaats in de superstandaard. En hier op de start de op de tweede plaats. In een eigen wedstrijd. Nog op de vijfde plaats voor Leo van der Beek. En Bonten is dus helaas uitgevallen. Hij komt heel goed nog niet erbij kan komen. En duidelijk hier in Westerbeek snellere machine vandaag. Hier overstaat de finish in, moet behoorlijk wat prijs geven. Bijna een halve baan. Heel goed vodden. Ik noem het even de bronzen machine. Van Hilco Bolle. Derde plaats is Rick Rinkema en de vierde is Erik Voorland. In deze wedstrijd special aankomst met 7 deelnemers waarvan er helaas 1 is uitgevallen. In hun eerste maandje hier in Westerbeek. De deelnemers voor de Benjamin Race mogen zich al melden bij de opgang naar de circuit. De deelnemers aan de Benjamin klasse mogen zich melden bij de opgang van het circuit. Michiel als eerste door en aan de achterkant van het circuit is nog Hilco Bolle. Duidelijk, Rick Rinkema op de derde, Erik Bolland op de vierde, Martijn Hut op de vijfde plaats. Daarachter Leo van der Veen, met startnummer 60. Hilco was degene die 2 van de 4 wedstrijden tot in Montfort en Rotanje. En hij werd tweede in Helmerslo en Klarenbeek. Oftewel is dit eigenlijk de te kloppen man nummer 91, maar vandaag krijgt hij hier een koekje. Van Michiel van der Duin op startnummer 61 hier over start en finish. En dan startnummer 16 op start en finish de leider in de wedstrijd. Hij heeft al een gedubbeld. In ieder geval een deelnemer die ook vaak voor de punten gaat. Rinkema op de vierde plaats. Die wordt al gedubbeld door de leider in de wedstrijd. Vierde plaats nog steeds voor Erik Volland. Vijfde Martijn Hut. Wedstrijd voor de superstandaard. En hier komt Desiree Reuters op haar machine. Desiree heeft heel wat wedstrijden moeten missen. En heeft niet genoeg punten kunnen scoren wekelijks om mee te doen in het Nederlands kampioenschap. Maar deze twee rijden al jaren mee. Peter van den Berg moeten we missen door een blessure. Rijdt meestal ook mee in de superstandaardklasse. Hij is er niet bij gegaan. Je komt hier door. Startnummer 46. Dat is de voorkomst van Martijn Reuters op de vijfde plaats. Hij vindt nog steeds, hij blijft vastgeven, Michiel van der Duin. Michiel van der Duin, hij loopt steeds verder uit op Hilco Bolle. Hij zou kunnen zeggen van het is bijna gedaan, ik kan het op rustig gaan doen, maar dat doet hij niet. Hij blijft vastgeven. Hier is hier de leider in de wedstrijd. Het start nummer 16, Michiel van der Duin. En de nummer 2 in de wedstrijd komt daar achteraan. Nu in de bocht met de bronzen machine. Dat is de leider in de stand van het Nederlands kampioenschap, Hilco Bolle. Start nummer 91. Derde plaats dan voor Rick Rinkema. En vierde de witte bolide van Erik Volland. Ligt op de vierde plaats. De leider is net doorgekomen. Die krijgt bij de volgende keer van de jury hier het bord voor nog 2 ronden. Hier komt nummer 2, Hilco Bolle. Dit is de nummer 4, Erik Volland. En hier komt Gerald Kanker samen met de leider in de wedstrijd, Michiel van Duin. Nog 2 ronden. Nog 2 ronden voor de leider in de wedstrijd, Michiel van Duin. Ook 2 ronden voor de andere deelnemers achter Michiel van Duin. Rondjes worden niet afgemaakt als de eerste zijn afgevlakt. Wordt de rest ook afgevlakt op dat moment bij de eerste deelkomst. 2 rondjes nog voor de nummer 2, heel goed ronde. Voor de nummer 3. En nog 1 rondje, eerste 20 punten hier vandaag. In de start nummer 16. Hij had even in het begin had hij het even lastig.
En pakte heel snel de koppositie. En heeft hij niet meer afgestaan. En hier krijgt hij de vlag voor de overwinning in de eerste match. Michiel van Dijk, vingertje omhoog. Mooi over de 17 punten. Deze plaats in de superstandaard. Hier is de nummer 60. Dat is Leo van der Veen. Zesde in deze wedstrijd. Rick Rinkema.